En dan collega Onno Valkema, du bist oorskoot om over die nijs van 2016 te praten. Du worst het graag gaan over melkveehoorders. Waarom dat verhaal? Nou, melkveehoorders die gaan dreig hier achter de rug. Ik heb voorbeelden van een melkveehoorder. Ik denk dan even onder een melkveehoorder die had het werk het oude hier. Zondagen in de week, 2 keer dais melken en al het orenwerk wat erbij komt. Elke melkbeurt weer wel een oers wat ondergong. En die had mij voorrekenen dat hij onder eind van de ier op exact 0 uitkomt. Dus het hele ier, het werkje, niks oerhoorden. Ja, en de huishouding libbet van het inkomen van de vrouw. Maar dan word je toch ophoren? Ja, wat je workje, dat is een manier van leven. En hij dieet en paken dieet zit in het DNA, denk ik, van een soort mensen in Friesland. Dus ben ik wel wat wend om schommelende prijzen. Maar ja, het oude hier weer echt heel beroerd. Ja, dat weer echt heel min. Daar kunnen we even een shimmen. Dan hebben we even een grafiek van die heel duidelijk zien hoe dat dan zit. De griezeline is die van 2015, wiet is 2016. Wat zorgen we hier? Nou, in december van 2015 doekte de melkprijs onder de grens van 30 cent de liter. Nou, dat yield van heel soort boeren als kostprijs. Is de melkprijs leger, dan moet je de yield bijlezen. Na 2016 weer de prijs nog voller leger. Ja, en eens is die prijs er nog maar correct weer boven uitkwam. En beginnen ze de laatste weken pas weer wat te verschillen. Dat ziet er wel goed uit voor het hier. Dus hoe ze gaan wel lekker het hierin. Ja, winter is de melkprijs vaak wat heger. Bij januari zal die weer wat leger wezen als in december. Dan vindt er weer een prijscorrectie plak. Had Friesland Campina al onjoen. Ja, dus de melkprijs weer dreig. Wat weer het tweede punt? Het tweede probleem dat is de politieke onduidelijkheid. Het fosfaatprobleem. De Nederlandse boeren produceren maar te volle stront. En Nederland moet weer waarom. Het kabinet hier daar een plan voor betocht. De fosfaatruchten die zullen ingaan op 1 januari 2017. Dat mocht net van Europa. En zo'n tijd is het een en al onduidelijkheid. Gedoog. We kennen er even een in. Omdat de Nederlandse veestapel Mijlkoor te volle stront produceert, wil het kabinet fosfaatjochen invieren in 2017. Maar in september wies de Europese Commissie dit plan aan, omdat het in strijd is met de Europese regels. Dit besluit slaagt als een bom in bij de boeren. Wat betekent dit van mijn bedrijf? Ken ik nog wel tropjorkje. De boeren beginnen daarom spontaan met een laarzenactie op YouTube en op andere social media. Staatssecretaris Martijn van Dam krijgt Mijlkoor wel honderden protestlezers. De weerbaarheid van mijn gezinsbedrijf ligt in uw handen en dat vind ik doodeng. Dat is dan het begrijpelijk. Begin december praat de Tweede Kamer een hele nacht over het fosfaatprobleem met honderden boeren op de publieke tribune. 2 weken later presenteerde de sector een fosfaatreductieplan. Boeren moeten Mijlkoor 160.000 kei inleveren, zodat Nederland weer onder het fosfaatmaximum uitkomt. Dit plan leidt nu bij het ministerie van Economische Zaken en de Europese Commissie. Maar Grienjocht is er nog net en zolang blijft de toekomst van de melkveehouders onzeker. Dus we hadden molkwotum, dat gaat er aan. Dan gaan een heel soort boeren die breiden uit met hun bedrijf. En dan krijgen we te volle stront. En daar moet een fosfaatplan van komen. Wat hoort het plan ook correct in? Het fosfaatplan hoort in dat boeren net meer kei gaan maaien als op 2 juli 2015. Dus een heel soort boeren die de laatste jaren wat uitbreiden naar de afschaffing van het molkwotum. Ja, die moeten die extra kei weer inleveren. En boeren die verhouding te min loon hebben, die moeten ik nog extra kei inleveren. En verder komt er een plan dat boeren die het wat ouder binnen en graag ophouden willen, daarmee helpen moet. Dat zou ik weer een bijdrage bij leveren kennen om het oplossen van het probleem. En dan moeten er maar 160.000 kei vod in 2017. Maar dan mochten we hier meer uitrieden, meer stront uitrieden. Is dat dan net meer zo? Dat heet derogatie en dat is een afspraak die geldt voor 4 jaar. Die afspraak hoort takkemier op, dus dat moet het opnieuw aanvregen worden van 2018. Maar ja, zolang als Nederland te volle stront produceert, krijgen we zeker net weer derogatie. Ja, en het derogatieprobleem dat speelt het vooral in Friesland, dus ik wil nieuwsgierig om daar even naar te zien.
In de rede gemeentes maakt het 80% van de boeren of meer gebruik van die derogatie. Dus als dat aan ze net meer kind, dan hebben we eigenlijk een groot probleem. Want alles is haast dreed. Ja, het beeld net, want daar hebben ze vooral Jerpels en Siepels. Maar in alle Orenfriese gemeentes wordt een heel soort derogatie toepast. Ja, als die mogelijkheid er net meer is, dan moet dan 20% van de kei voort. In heel Nederland gaat het haast om een heel miljoen kei. Ja, en zaakkundigen zeggen van, ja, dan zullen er wel een paar duizend boerenbedrijven verdwijnen kunnen. En ja, dan bedaar je in een scenario van een korde sanering. Ja, er is geen mens die daar hoe denken wil. Nee, dat blijft nog heel spannend. Doe volgens dat en dan haast ik een blog op omroepfriesland.nl/Europa is dat net. Zo is het, ja. want ja, in de eerste maand van 2017 dan valt er een keer een besluit. Ja. En zolang is en bloedt het spannend. Ja, dank u wel voor die verhaal. Graag gedaan.